worden. Ken je nog Vanavond vieren we feest? Hij zong het in mei 2021 bij ons. We zien het ook voor de mensen die met ons meekijken. Ja. Achter tijdens het open podium. Maar inmiddels is het een echte artiest geworden. Dan hoeft hij niet meer op een open podium te staan. Maar is hij gewoon gast om 1 uur. Het is Wesley van Doesburg. Wesley, goedemiddag. Goedemiddag. Je komt natuurlijk uit Almere. Ja, zeker. Je hebt een paar hits met je opa gehad. Ja, klopt. Duetten. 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 Hele mooie, bijzondere duetten. Ja, en ook heel erg mooi om met je opa te doen natuurlijk. Ja, zeker. Maar jij dacht, weet je wat, het is tijd voor een solo single. Ja. En jij kent natuurlijk ook Maart Hoogkamer. Ja, en jij houdt niet zo van elkaar de lemmen, maar wel van een gewone bako, hè? Ja, een bakootje. Dat gaat wel in om zijn tijd. Maar ik hou wel mijn kopje erbij natuurlijk. Hoor je veel mensen zeggen, hoor, Bacardi met een smaakje, dat is niks. Nee, je hebt ook raspberry en zo. Hoe heet ja, Bacardi. Ja, precies. Die vind ik wel lekker, moet ik zeggen, hoor. Ja. Ja. Oh ja, maar we moeten geen reclame maken voor de alcohol. Nee, dat is geen voorbeeld. Geniet, maar drink met maat. Als we dat zeggen, hebben we het weer goed gepraat, toch? Ja, met hoeveel maat? Ja, hoeveel maat? Ja. Hoe gaat het eigenlijk met je, Wesley? Ja, het gaat ontzettend goed. Nieuwe nummer natuurlijk gemaakt. We zijn druk bezig met een heel album. Oh. Leuke avonden die gepland staan. Ja, want we horen heel veel artiesten van, die zijn zo blij dat ze weer mogen optreden. Ja. Ik zag ook een post van Wolter Kroes. Ja. Die deed afgelopen zaterdag deed hij even 4 op 1 dag. Maar zo blij dat hij weer mag optreden voor zo'n mensenmassa. Hoe is dat bij jou? Ja, bij mij komen ook rustig de boekingen weer binnen. Je begint natuurlijk, ja, je moet natuurlijk weer opbouwen. Ja. Het is gewoon, we zijn zo lang eruit geweest. Ja. En ik dacht gelijk van, ja, met dit nummer gewoon gelijk knallen. Ja, maar hoe gaat dat dan? Hè? Neem ons eens mee. Want je zegt, nou, ik wil graag een solo single. Waar begin je dan? Dan ga je mensen bellen? Ja, ik heb mijn vaste producer gebeld. Roy Ortes van Andro Productions. Ja? En in samenwerking met Rood Dit Blauw heb ik overlegd van, is dit een geschikte nummer voor de opvolging van Kom Vier Het Leven en Vanavond Vieren We Feest? Ja. En toen eigenlijk ben ik naar hem toegegaan. Voor een uitnodiging eigenlijk weer in zijn studio. Hij zei, wat voor nummer wil je? Ik zei, nou, ik wil eigenlijk gewoon die tempo weer doorgaan. Hij zei, denk dat ik wel een nummertje, de uptempo, al een beetje in mijn hoofd heb zitten. Maar heeft hij dat dan al liggen, zo'n nummer? Nee, ze zeggen, ik heb dit nog. Waar ik bij ben, wordt hij geschreven. Echt waar, ja? Ja. Hoe lang duurt dat dan? Voordat het helemaal af is? Binnen 2 à 3 uurtjes. Mm-hmm. Ben je dat nou? Ja, dan heb je de demo en dan ga je oefenen. Ja. En ja, voordat dan alles bewerkt is, je stem opgenomen is voor de nieuwe afspraak. Achtergrondzangeres die dan geregeld wordt voor je nummer. Ja. Ja, daar ben je wel maanden mee bezig natuurlijk. Oh, toch wel, ja. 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 En hoeveel inspraak heb je dan eigenlijk in zo'n nummer? Gaat dat echt in overleg? Wordt er dan echt gezegd van, vind je dit leuk of dit? Of moeten we omhoog of naar beneden? Of nog een extra coupletje erbij of zo? Ja, er wordt wel gevraagd van, wil je een uptempo vlot hebben of wil je hem iets langzamer hebben? En wil je hem hoog of laag? Ja. Want ik heb maar af en toe gewoon dat je een nummer brengt en die is dan weer iets te hoog. En dan zegt hij van, nou, dan gaan we even iets naar beneden toe. Maar hij coacht daar ook mee en dat is wel top. Ook wat binnen jouw bereik ligt natuurlijk ook. Ja. Maar zo'n Roy Ortes, die maakt voor zoveel mensen maakt die muziek. Ben je dan niet bang dat het allemaal een soort van eenheidsworst wordt? Nee, want ik heb juist voor gekozen dat ik, zoals met dit nummer, ook weer een heel andere sound krijg. Waardoor het niet lijkt dat ik bij de studio, want ik krijg van heel veel mensen nu te horen van, bij wie is dit opgenomen? Mm-hmm. Ik zei, nou, bij Roy Ortes. Echt, weet je wel. Klinkt eigenlijk uniek. Het klinkt niet als een echte Roy Ortes, zal ik maar zeggen. Ja, klopt. Ja. Het is nu heel anders geworden. Ja. Ja. En nu eigenlijk staan alweer de volgende afspraken op de planning. En gaan we eigenlijk gewoon weer zo verder. Dan is het eigenlijk gewoon weer, ja, dat je niet denkt van, het is de sound van Roy. Nee, gewoon, hij moet gewoon lekker doorgaan met de nummers waar hij nu mee bezig is met schrijven. Herkenbaar als Wesley van Doesburg. Ja, je hebt natuurlijk, het kost natuurlijk een hoop geld om zo'n nummer te maken. Dat is nou helemaal zo. Je hebt heel veel sponsors kunnen vinden. Dat doe je hartstikke goed. Ja, klopt. Hoe pak je dat aan? Je hebt een couriersbedrijf. Werkt dat ook zo? Als je komt ergens in bed, hallo, trouwens, ik ben zanger, heb je nog een centje over? Nou, toevallig liep ik ergens binnen. En dan moest ik wat bezorgen. En die zeiden gelijk van, nou, we willen jou als vaste transporteur. Maar die wisten niet dat ik zong. Oh. Tot ik op een gegeven moment zei van, nou, ik moet vanavond even zingen. Zing jij dan? Ja, ik zing. En toen zeiden ze, nou, stuur me een paar nummers. En toen gingen ze luisteren. Ja. En toen zeiden ze echt van, nou, dit is echt gewoon geweldig, super. Ja? En toen zeiden ze van, je trok al gelijk de portemonnee. Nou, dat niet. Oh. Want ik heb een vaste hoofdsponsor. Ja. Ben Vastgoed Onderhoud, BVO. Ja. En die zit ook in Almere. Ja. Met alle onderhoudsklussen. Die Ben, dat is met er eentje. En die, ja. Ja.
die sponsort mij al een aantal jaren en die helpt mij ook op weg. Ja. Maar ja, je kan niet van één sponsor leven. Nee, dat gaat niet. Dan ben je ook veel te afhankelijk, hè? Dus op een gegeven moment zijn we gaan praten en toen zeiden hun van, nou, we zouden jou wel willen helpen met de sponsoring. Ik zei, nou, ben ik heel blij mee met AB Kantoor Meubel, want ze komen helemaal uit Emmen. Ja. Maar ja, ik lever mijn werk van hun, lever ik af, maar ook helpen hun mij nu met mijn single. Ja, ja, zo help je elkaar een beetje, ja. Hè? Ja. Ja, het is wel zo dat als je nu nog één keer een naam noemt, dan ben je al je sponsorgeld weer kwijt. Dan moet je dat opnieuw mee gaan zoeken. Want dan krijgen wij een boete van de commissariaat voor de media, maar die gaan we natuurlijk in één keer door. Per koerier uiteraard, maar dan wel mag je hem zelf aan jezelf afleveren. Ja, hey, ja. Je hebt natuurlijk ook een clip opgenomen. Dat is ook natuurlijk, dat wil je dan in je eigen stadje doen, hè? Ja, klopt. In mijn favoriete stamcafé, Café Fiesta. Café Fiesta, daar is het eigenlijk altijd... Begonnen. Nee, feest. En Fiesta, altijd feest, ja. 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 En die bel je dan op en zeggen, nou, we even een clip opnemen. En hoe, dan moet je het ook allemaal regelen natuurlijk. Ja, klopt. Ik ben daar huiszanger, vaste huiszanger geworden eigenlijk. Ja. En daar heb ik ook mijn Wesley en Friends, dat ik de talenten ook een kans bied. En, oh, dat is goed. Ja, want ik ben niet een egoïst die zegt van, nou, het hoeft niet. Nee. Maar ik bied echt iedereen, of je nou kan zingen of niet, ik bied iedereen gewoon... De kans om. Dus ik mag ook komen eigenlijk. Ja, dat mag ook. Nou, zie je nou, Arno? Ik zou eerst even luisteren. Ja, nou ja. Weet je, het is altijd feest daar in dat gezellige café. Dat en waar. Met zulke avonden heb je een topper erbij. Ja. Een goede zanger erbij. Wel, ja. Ja, en dat is gewoon hartstikke leuk. Goed zo. Nou, ik denk dat het tijd wordt om de single maar te gaan draaien. Ja. En tenminste, op te gaan treden. Is het een soort primeur eigenlijk die we hebben? Want hij is 1 juni uitgekomen. Hij is 1 juni, natuurlijk al 14 juni. Het is een primeur dat ik hem echt live... Ga je hem ook echt voor het eerst live zingen? Nee, dat niet. Okay. Maar wel op de radio. Goed zo. En televisie, hè? Dus vergeet die camera's niet te pakken. Ja. Nee, zeker. En ik zal de clip op de achtergrond ook nog. Dan kun je daar een beetje mee... Vind je dat leuk? Leuk. Ja, hartstikke leuk. Pak je microfoon, ja. Wesley. En weet je waar die is? Ja. Oh ja. Staat hij op de standaard. Allemaal zijn zakken stoken. Helemaal goed. Ja. Mooi. Goed, Wesley van Doesburg. Als jij er klaar voor bent, dan gaan we jou aankondigen. Ik heb hier ook de single vast, trouwens. Ja. Ja hoor, ga maar gewoon lekker staan. Doe maar gewoon lekker je ding. Ja, het is gewoon fiesta. Of je in de kroeg bent eigenlijk. Ja, en ik kom nog wel even backing vocals bij je doen. Dat is altijd leuk. Nou. Misschien. Doe mij maar een bako. Het is de nieuwe single van Wesley van Doesburg. De avond is begonnen, doe mij er alvast een. Want ik wil lekker stappen, hoef nergens meer heen. Wil jij ook wat te drinken of wil je heel misschien een tappie van de oven, ja wel een stuk of 10. Ja, doe mij nog maar een bako of een bakkadiras. Dan gaan we lekker feesten en ben ik in mijn sas. Lig jij onder de tafel of ga je onderuit? Gaan wij nog even door voordat de koek zo slaat? Sorry, we kan niet meer uit zingen. Ik voel hem nu al hangen, heb er een paar gehad. Hoe is het nu met jou? Bestel nog maar een blad. Nou, ik kan nog wel even er lekker tegenaan. Doe mij nog eens zo'n shotje, ik kan hem niet weerstaan. Ja, doe mij nog maar een bako of een Bacardi ras. Dan gaan we lekker feesten en ben ik in mijn sas. Lig jij onder de tafel of ga je onderuit? Gaan wij nog even door voordat de koek zo slaat? Hey, moet je nou eens kijken, de tent staat op zijn kop. Ik kan niet eens meer tellen hoeveel bier heb ik nu op. Nou wel een stuk of 20, of waren het er meer? Ach, wat kan mij het schelen, ik denk dat ik trakteer. Doe mij nog maar een bako of een Bacardi ras. Dan gaan we lekker feesten en ben ik in mijn sas. Lig jij onder de tafel of ga je onderuit?
gaan wij nog even door voordat de kroeg zal sluit. Doe mij nog maar een bako of een Bacardi ras. Dan gaan we lekker feesten en ben ik in mijn sas. Lig jij onder de tafel of ga je onderuit? Gaan wij nog even door voordat de kroeg zal sluit. Gaan wij nog even door voordat de kroeg zal sluit. Gaan wij nog even door voordat de kroeg zo sluit. Ja, nou je zou inderdaad niet zeggen dat dit een Roy Otters is, Arnoud. Nee, absoluut. Hele eigen sound van Wesley van Doesburg. Heel goed. Heel leuk. Herkenbaar ook. Echt een leuke plaat. Nou, kom nog eventjes snel erbij, Wesley. Dan gaan we daarna afscheid nemen. Zo, goed, zo keurig. Zo. Honk. Ware artiest betaamt. Nou, hoe voelde dat? Ja, gezellig. Vond je dat ik leuk meedeed ook? Ja, jullie deden echt enthousiast mee, hoor. Nou, ik heb Arnoud niet echt... Ja, maar ik ben druk bezig met van allerlei dingen natuurlijk ook. Ik heb een geldig excuus. Ja, dat is goed. Ja. Waar kunnen we in gaan zien? In Flevoland? Of ja, in, zeker Café Fiesta ben ik te vinden. En ja, hou gewoon de... Ja, huiszanger, daar woon je eigenlijk als het ware. Eigenlijk elke dag toch? Nee, elk weekend sta ik daar wel dat nummer gewoon zing gezellig. Want als ik al de kroeg binnenkom, dan... Zeggen ze allemaal, doe maar een bako. Voor de baromzet ook goed natuurlijk zo'n liedje. Want iedereen die meezingt, krijgt en gelijk een bako. En binnenkort in Lelystad, de datum is nog niet bekend. Oké. En misschien straks de grote evenementen die er weer aan gaan komen. Zo'n Jordaan in de Polder, hè, dat is komende weekend. Ja, dat is hartstikke leuk. Zijn je daar niet bij? Helaas niet. Ze kennen mij nog niet. Is niet Jordaans genoeg misschien? Dat zou kunnen. Maar dat zou kunnen, maar iedereen die daar staat gewoon in het evenement is perfect. En wie weet volgend jaar natuurlijk. Wie weet. Wij kennen de organisatie goed. We zullen eens een goed woordje voor je doen, Wesley. Dank je wel. Dank je wel. En succes met Doe mij maar een bako. Dank jullie wel en tot de volgende keer. Tot ziens. Dank je wel.